Op een pleats onder de Pasveerdiek in Loainge is van de morgen een boer net goed worden en bin treien kei deergien. Een giftige stof die het vrijkwam uit de jarren is naar alle gedachten de oorzaak. De boer kon zelfs naar boeten komen en hij hoorde net naar het ziekenhuis. De brandwacht had geen giftige stof meer metten. De Partij van de Arbeid zal op de IEG-komsten van het gewest Friesland op 22 april wijdweidig stilstaan bij het verlies van de verkiezings. Verder wil de partij duidelijkheid over de vraag wat er misgaan is bij de collegeonderhandelings, zodat de PvdA nou boeten spul stiert. Vanuit de meldkamer Drachten bingoed 60 Frieske politiemensen van de morgen afzet naar Den Haag om actie te vieren voor een nieuwe CAO. Bij de demonstratie op het Malieveld zullen duizenden collega's wezen. Minister van de Steur van Veiligheid en Justitie krijgt er een symbolische gele kaart. Op een Lemmer is op 16 april een iedereen jong van Lemsters die het meepraten willen over de werinrichting van het centrum van het dorp. Zo maakt je bezwiert in de bouw van nieuwe winkels, wil de winkelpanden leegstenen. Vanmiddag vieren ze actie, dan komen leden van Provinciale Steden naar de Lemmer. Vannacht komen ze op mist, het wordt 3 graden. Er zit een zwakke wind uit het noordwesten. Morgen draait de wind naar het zuiden. Er is nog wel een soort bewolking en het wordt 13 graden.